dat het in een paar fases ingedeeld is. Maar ik ga Marie-José vragen om je stapje naar voren te doen. En het heeft ook het kruim gekost aan Marie-José. Maar ik heb het vorig jaar de slager mogen zingen. Os, Wereldstad, Vland. En dit jaar, ik heb gezegd, het kruim gekost. Het heeft wat kruim gekost, maar het is te gegund. En ook statutair allemaal te zien. Maar dit heeft de Wereldstadslager van 2024 gezongen. En ik geef heel graag het muzikale woord aan Marie-José Soet. En let op, want onder de tonen van onze jubel of van onze slager en hoe kunt de nieuwe stadsprins met zijn adjudanten wel nog niet in uniform, maar gemaskerd naar binnen. Geef ik aandacht voor onze slager 2024 Marie-José Soet met En Nu. En nu? Wat gaat er gebeuren? Zet hem maar eens aan. We zetten de Poolse hooien op nummer. Let op daar, nummer. Wat is er toch open? Wat is er aan de hand? Er hinkt in de sluier over het ganse land. De tijd is veranderd, hoe komt weer naartoe? We vragen ons wat moet je daar doen? Want de titel is niet echt ideaal, alsof het nooit meer met hem kan. En iedere dag dan huren vele journalen waar ik ook niet vrolijk van. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, hoe ruikt de tijd ons nu naartoe? En hoe, nu heb ik geen zeur, want de plezier schijnt voor de deur. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, de vastelavond lacht ons toe. Wat nu de grootste reden is, dan blijf ik altijd optimist. Nu Kumper pas, zwaar op de clubgebied. Kumper, hop! En de put in ons hoofd, zo wie men dat dan wil. We bekijken dat de tijd is door een andere bril. Dan zullen ze begrijpen, de tijd dat zijn weer. En wat vinden we maar in iedere keer? Schijt het gewoon af, slecht, dat lichaam zijn ons. Want met de tijd kan ik staan komen. Als we de tijd verknooien, dan zit weer de kost. Dan kriegen we weer ons eigen loon. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, hoe ruikt de tijd ons nu naartoe? En hoe, nu heb ik geen zeur, want het plezier schijnt voor de deur. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, de vastelavond gaat ons toe. Wat nu geen groot verleden is, dan blijf ik altijd optimist. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, hoe ruikt de tijd ons nu naartoe? En hoe, nu heb ik geen zeur, want het plezier schijnt voor de deur. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, de vastelavond lacht ons toe. Wat nu geen groot verleden is, dan blijf ik altijd optimist. Wat nu geen groot verleden is, dan blijf ik altijd optimist. Mama! Is dat nou? Geweldig applaus voor Marie-José. En op 10 tonen van de muziek, Marie-José, is hier het gearriveerd waarvan veel denken dat er ergens de nieuwe stadsprins in zit. Maar leef Florinicus en Vlaanderen, voordat we zoiets zijn, moeten we de proclamatie voorlezen. En dan is het altijd een spannend moment voor de proclamatie is. Kijk, daar is de proclamatie. En dan moet de ceremoniemeester ook in de buurt zijn. Dekken, oh, dat is ongelooflijk. Ja, onze ceremoniemeester kent
Pino uit. Pino. Mariezee. Wesley is er nog weggelopen. Ja, dan moest hij even terugkomen. We hebben nog geen prins, dus ik mocht tegen het leuk veranderen. Kijk op wat leuk zijn het. Oh, oké, kom hier. Oh, echt waar. Oh. Kom hier, geef toch ook een lekkere knuffel. Alsjeblieft. En de applaus is voor mij. Beste Verenigde we gewoon nog allereerst complimenten maken, maar ook aan onze grootvorst. Het is 22 minuten over 12 en je ziet er nog allemaal. Dus geweldig. We gaan de proclamatie voorlezen voor onze 78e stadsprins van ons Wegelstad. Ik moet zeggen, ze zien er nog niet uit, maar het gaat veranderen. Proclamatie. Het heeft de Wieseraad in geheimzitting bijeen behaagd te mogen benoemen tot vorst van Daneke, vrijheer van Tunis, graaf van de Lijntjeheuvel, ridder van de afgegraven Steenberg, baron van het Kemke, heer van Kronkel, jonkheer van Oud-Gelijn, hertog van de Kloes, caudillo van Spaans-Nirbik, veldheer van het Hazelderveld, drossaard van de Dassenkoel, leenheer van het Janskamperveld, markies van de Landgraaf, kanselier van Lutteroo en tot 78 stadsprins van de Wegelstad Geleen is de Gubber Jelle Bekkers. En nu, 11 jaar later, steeds ze er weer. Ik moet zeggen, er zitten zeker 33 kilo in. Maar daar zie je, daar hebben twee mannen neer die staan, die gewoon voor oog onthullen. Rechts van dich staat die de broer Bas. En links van hem, ik zeg altijd, onze stadsprins is dadelijk geïnstalleerd, het gaat helemaal niks aankomen. Bas gaat het natuurlijk beschermen, maar hier links staat een ervaringsdeskundige in de vastelovend, zeker van Oud-Gelijn, Bob! En het wordt een issue in Vlaams, want dat past niet in het adjudantenpak. Dus, maar dat gaat je allemaal metkrijgen. Maar beste Jelle, ik vraag de twee adjudanten om een klein stapje terug te doen. En ja, we gaan Jelle installeren. En dan vraag ik heel graag onze grootvorst voor Hans, onze voorzitter Luc en onze vice-oppervlaris Kevin. En ook de 3 vlarissen met de waardigheden. Om even een stapje naar voren te doen. Helemaal goed. Dan gaan we onze stadsprins installeren. En dan is het aan onze voorzitter Luc om de prinsenketting op te hangen. Ja, dat maakt niet goed. Ik ga de microfoon voor de mondje houden wat er
die samen met de Vlaanderen strijden. Dat moest al een beetje. Dat ben ik gewoon niet ervaring als jeugdprijs. Andere geschichtsvermaken. Harte provinciaal. Die is een chance eigenlijk. Dat de Wereldstad moet van maken. Dat is een van de voorwaarden in de hoogste zin. En dan vroeg ik onze viceropper Kevin naar voren om die schwartsteek met de vijven op te zetten. Ja, het lijkt me bijzonder deugd om deze mooie steek op te zetten. 11 jaar geleden heb ik de eer gehad om dit te mogen begeleiden als stadsjeugdprins, jubileum stadsjeugdprins zelfs. En het lijkt me bijzonder deugd nogmaals om deze steek te mogen opzetten. Ik hoop dat ze er heel veel plezier samen met die adjudanten met gaan maken. En mogen we dan als een grootvorst de heer Hans Verheijen vragen om de scepter, teken van waardigheid en ook wel van macht aan dich te overhandigen. Ongetwijfeld heeft de burgemeester daar een woordje voor. Jelle, ik ga je geven dat sowieso, want ik ken je nog niet. Ik hoorde dat je al ervaring hebt opgedaan als jeugdprins van de Vlaars. Dus dat gaat vast wel goed. De energie zit er denk ik van in. Dat zag ik al op het moment dat je hem wegwierp op was. Ik wens jou ontzettend veel plezier de komende tijd. Want als jij veel plezier hebt, dan hebben wij het met elkaar ook. En met dat vertrouwen geef ik jou deze scepter. En ga voorop, vier feest en maak plezier. We werken dus allemaal. Ja, alsjeblieft. Nu is het weg. Dankjewel. Ja, beste Jelle, en nu is het woord aan dich, hè. Ik denk dat ze wat een gaat hebben veel bereid. Dus geef het woord aan onze 78 stadsprins van de Wereldstad, Jelle de Eerste, geboren Bekkers. Ja, doe het heel even. Nou ja, om te beginnen, ik ga het kort houden vandaag. Je moet nog lang genoeg naar mij luisteren de komende weken. Maar om te beginnen, leef Lu van Gelen. 11 jaar geleden heb ik op dat podium mijn scepter, mijn steek, alles moeten inleveren. Maar nu ben ik terug. Nu ben ik 11 jaar later in de Hamerhof in Gelen uitgeroepen als de 78ste stadsprins van de Wereldstad Gelen. Jongens, wat een druim is dit. Ik was 3 jaar jong en toen sting ik al in de woonkamer met een dijk om de nek en een bloem in de hengescepter. En nu sta ik hier met mijn 2 atjes. Mijn atje Bas Bekkers, dat is mijn broer. En mijn, een van mijn beste vrienden, Bob Huveneers. Ja, een beetje gestorven van de huilen. Sorry daarvoor, nu is er voor mij. Maar ja, ik zou het kort houden, zeg ik net. Dan wil ik toch even een aantal u bedanken. En als eerste natuurlijk, alle Vlaars hier. Ik wil u bedanken voor het vertrouwen in mij. Dat je mij als 78e stadsjeugdprins van de Wereldstad Gelen hebt gekozen. Daarbij heb ik natuurlijk Papaman, Geer natuurlijk ook, heel erg bedankt. Zonder u was het niet gelukt. Ja,
dan zou ze zeggen, wij nog meer dan. Ik heb daar een hele mooie vriendin staan en die heeft mij in de tijd dat ik het wist enorm gesteund. Dus Demi, ook dich, heel erg bedankt. Ik zal ongetwijfeld nog heel veel u vergeten, maar ja, ik kan niet iedereen bedanken, want dat staan voor een paar jaar hier nog steeds. Dus bij deze, iedereen die mij gesteund heeft in deze tijd en die mij gaat steunen, alvast bedankt. En dan zal ik nu afsluiten met mijn liefspreuk. 11 jaar geleden heb ik de scepter afgegeven. Maar mijn vaste levenshart is altijd blijven leven. Dit jaar ga ik weer voor en breng muziek in de Gelijnse kleur. Maak spas en geniet, doe ik allemaal met. Geef door het gevoel dat vastelavond is. Gelijn! Dankjewel Jelle. De kom is graaf, we hebben het nummer gezegd. En ik heb gezegd, we hebben dadelijk nog een mooie dans. Maar ik heb gezegd, we hebben een emotional end. En het heet de oppervlakkers gaat kruip gekost. Om toch, en het wordt dienenwunsch, maar ook van heel veel Vlaanders en van de ganse raad, om toch nog eens een keer het liedje te zingen. Eenmaal prins te zien van Zwijnstad. En wij kunnen dat beter zingen als ons eigen Gertje. Gert, oeh. Dag Gertje, daar zijn we dan, hè. Pak de prins in de arm. En ik zong, misschien heel even nog, het ook met de Buntispas. Toen zat Gertje met Jan aan de bar hier in de Grand Café. En toen ben ik naar je toegekomen. Ik zeg, Gertje, het zou toch gewoon zijn als het liedje nog eens gezegd. Ja, daar moet ik even nadenken. En toen zat ik in de kapperstoel van Jan. Ik zeg tegen Jan, ik heb een vraag. Ik zeg, wilt Gertje dat liedje nog eens zeggen? Nee, zegt Jan, dat gaat niet meer lukken. Ik zeg, dat is jammer. Toen heb ik nagedacht, maar voor wat we dat liedje gaan horen. Dus ik heb gisteren gebeld om te vragen, want ik is op eigenaar van het liedje. Toen heb ik gevraagd, ik zeg, god, ik zeg, als Gertje het niet zingt, zeg ik tegen Jan. Ik zeg, dan willen we het toch gaan brengen en dan zingt iemand anders dat. En toen viel het stil. En toen zei Gertje op de achtergrond, wat wil de oppervlakers eigenlijk? Ik zeg tegen Jan, jij hebt niet Gertje, dus even. Ze komt Gertje aan de telefoon, zegt Gertje zo en zo. Dan zegt ze, zeker kon ik dat zeggen. Toen moest niet met Jan kallen, zei ze, dan moest met mij kallen. Nog in deze. Gertje, aan dichte microfoon. En we gaan ongetwijfeld ons allemaal in de arm pakken. Het emotionele einde is voor Gertje en ons allemaal eenmaal prins te zien in ons Zwijnstad. Eenmaal prins de
dat gewoon een emotional end. En ik heb alleen maar naar die man moeten kijken. En dan zal hij straks alle knuffelen en alle EK's toegeven. We gaan natuurlijk Gertje niet zomerlijk Hein van de Buun afsturen. En misschien is het nog aan onze stadsprins de eer om de jaarmedaille van de Stadsvaslosvereniging te overhandigen. Dan moeten we even kijken. En er zal ook nog een bleupje zijn, maar het is al heel laat, Gertje. Dus we moeten even improviseren en gaan tijd vullen. Maar dat gaat ongetwijfeld goed komen. Maar geweldig, Gertje. Wie is die gisteren aan de telefoon heen? En toen zeg je, ja, zeker ga ik dat zeggen. En dan dacht ik vanmiddag, ik moet wel even naar de geluidsdrager kijken, hè. En dan wordt het een minidisc. Maar dat is, Gertje, prehistorisch. En gelukkig dat ik Richie Box, Richie zijn chauffeur, de heeft ervoor gezorgd dat we het toch vandaag voor elkaar kregen. Dus nog een applaus voor Richie. Dankjewel. Kijk. Ja. De jaarmedaille, Gertje, voor dich als dankbaarheid dat ze het toch nog, want ze is op 5 januari vorige week zondag 85 geworden. Proficiat! Nou Gertje, ik ben zo ontzettend blij dat jij hier voor mij in het leven hebt gedaan. 11 jaar geleden stik ik hier ook. 12 jaar geleden, sorry. En ik heb ervan genoten. Elk jaar blijf ik me proberen. Ik heb het gemist. Ik heb het zo ontzettend gemist. En daarvoor dank voor uw weg. En geef ik deze jaar. En Gertje, en normaal op. En wil nog. En normaal Prins Jelle gunnig dat de prins, maar ik wil het nog ontzettend ver doen. En ik doe het ook nog op de knieën. Gertje, dankjewel. Het was geweldig. De trui van onze stadsprins, maar ook van de heer van alle Vlaarsen. Dankjewel dat ze het nog één keer hebt gedaan. Maar de wedstrijd nooit. Dankjewel. Een geweldig applaus voor Gertje, maar kijk hoe het met afstand. Ja. We helpen niet met 2 mannen, dan moet het goed komen. Kijk. Ja, en ja, burgemeester Grootvors, ik vind het een geweldig compliment dat je er nog helemaal ziet. Dankjewel. Wilt je wat ik gaat zeggen? Ja, hij wil natuurlijk wat de burgemeesters gaat zeggen. Nee, Grootvors in dit geval. Ik vind het een geweldig compliment dat jullie er allemaal nog zijn, beste Bert. Sorry, oppervlaars. We hadden het erop even net burger. Grootvors. Ja, nogmaals Hans, dankjewel. En ja, we zijn aan het eind gekomen van onze nacht van de prins. Maar we hebben nog een schone dans door de dansgroep Veen. Weer komen we in de buitenmars af en kunnen dan optimaal genieten van de laatste dans. Nogmaals, proficiat. Geer allemaal fijn dat je nog zo lang, want het is al 20 voor 1 hier gebleven zit. Weer duiken de vastelavond in. Met ons motto,